Goedenavond en welkom bij het RTV Arnhem Nieuws van dinsdag 26 augustus. Met onder meer, politie activeert nieuwe digitale flitspalen. Ongeveer 300 eerstejaarsstudenten van de HAN die in Arnhem gaan studeren, hebben 2 euro aan bitcoins gekregen om in de stad uit te geven. In de deelnemende kroegen is dat deze week, de introductieweek van de Hogeschool van Arnhem en Nijmegen, net genoeg voor een biertje of een glas fris. De bitcoins zijn geschonken door de HAN. Het betalen gaat met een app op de mobiele telefoon en in Arnhem zijn er 26 ondernemers die bitcoins accepteren en dat zijn voornamelijk cafés en restaurants. CDA-raadslid Henk Montfrooi heeft vragen gesteld, ex artikel 44, in zaken de aanpak van een Arnhems actieplan wateroverlastbestrijding. Ja, er zijn op diverse wijken en op diverse, met name de lage punten, is de stad gewoon helemaal ondergelopen. Er kon gewoon de enorme regenhoeveelheid van die dag, met name de 28 juli, kon het gewoon niet verwerken. En kunt u de plekken benoemen waar het is in Arnhem? Nou, dat was onder andere het viaductje bij Prezikhaaf, dus de Hommelseweg onderaan. De Singel, een gedeelte van de Singel zijn ook huizen ondergelopen. Ja, en zo zijn er nog meerdere plekken. Kun je dat duiden als dat er niet genoeg aandacht is voor het riool, dat het riool het ook niet aan kan? Ik wil niet zeggen dat er niet voldoende aandacht is voor het riool. We zijn ons wel degelijk van bewust dat er dus grote gedeelten van het rioleringsstelsel dus in de aankomende jaren vervangen moeten gaan worden. Ja, maar er moet ook geld voor zijn. En het zijn enorme bedragen waar we over praten. We hebben in 2013 hebben we het gemeentelijk rioleringsplan. 5 hebben we dus vastgesteld. Daar is ook vastgesteld dat juist in het kader van alle bezuinigingen die er dus plaats moeten vinden, dat we dat bedrag dus terug gaan brengen naar beneden. En dat we dus in de periode 14 tot 18 dus echt alleen maar de prioriteiten gaan doen. En dat daarmee ook voorkomen kan worden dat op een gegeven moment toen de tijd al de lasten dus voor de burger dus verhoogd gingen worden. En daar is de raad mee akkoord gegaan. Die rioolheffing, dat zou omhoog kunnen gaan. Bent u daarvoor? Nee, daar zijn we niet voor. Want we hebben in het coalitieakkoord hebben we afgesproken dat wij dus in deze aankomende bestuursperiode, die is de bestuursperiode tot 2018, dat we dus de lasten voor de burger niet omhoog laten gaan. Dus we willen dus wel een plan. We willen dus ook op een gegeven moment kijken hoe we dus alle kennis kunnen vergaren en op een gegeven moment tot een plan te komen. En daarmee ook tot een plan van aanpak. Maar dan willen we wel dat de financiën dus ergens anders vandaan moeten komen. Maar de kosten verhalen op de burger, dat is een beetje uit den boze volgens u? Dat is niet uit den boze, helemaal niet uit den boze. Want misschien dat het er in de toekomst toch weer van zal moeten gaan komen dat de rioolbelasting omhoog moet. Om op een gegeven moment alle projecten die er dus nog liggen, om aan te kunnen pakken. De aanpak van die zware regenval en ook de rioleringen controleren, dat is een behoorlijke post. Hè? Dat is heel kostbaar. We praten echt over tientallen miljoenen euro's. Is er een besluit gevallen binnen het college? Nee, wij hebben dus onze vragen die wij dus hebben, hebben we dus verwoord in de zogenaamde ex-artikel 44 vragen. Hebben we dus een aantal vragen aan het college gesteld van, wij vinden dus als CDA dat er dus een plan van aanpak moet komen. Hè? Dus een gezamenlijk plan hoe we dus op een gegeven moment de wateroverlast in de nabije toekomst, hè, zelfs op korte termijn al aan kunnen gaan pakken. Daar zitten dus zaken bij die, laten we zeggen, particuliere eigenaren of eventueel woningbouwverenigingen dus zouden kunnen nemen bij hun woningen of particuliere eigenaren bij hun woningen. Er zijn wel degelijk mogelijkheden. De wethouder heeft onder andere al aangegeven van, denk daarbij ook aan het ontstenen van tuinen, hè, dat er dus wat meer groen komt, dat het water weg kan. Je kunt ook denken aan het feit van, zijn dakgoten wel schoon, zijn regenpijpen wel schoon, zijn de overloopputjes die erbij horen wel schoon. Hè. Dat zijn vaak allemaal verantwoordelijkheden die dus eigenlijk bij de bewoner zelf liggen. Om daar dus ook gestand aan te doen. En daarnaast om te kijken van wat kunnen we dus als gemeente. Hè, want als het college op een gegeven moment zegt van ontsteen uw tuin. Zou je op een gegeven moment ook als gemeente kunnen zeggen van wat kunnen we dus eigenlijk in de openbare ruimte in de stad eventueel nog ontstenen. Om daarmee op een gegeven moment de wateropvang wat beter te regelen. Hè. Dus als CDA hebben we eigenlijk al heel vaak gezegd van er moet meer groen komen in de stad. Nou, op het moment dat je dus meer groen maakt in de stad, haal je dus al stenen weg en krijg je dus al stukjes met groen of op plaatsen waar je bomen kunt planten. Dat zou een mooie combinatie kunnen zijn, dus zowel hittestress als wateroverlast beperken. De studies opleidingskunde, lerarenopleiding Nederlands en technische bedrijfskunde voldoen niet aan de normen.
De drie Han-studies nemen hun laatstejaarsstudenten op verkeerde wijze een eindbeoordeling af. Ze zijn daardoor onder de maat. De Nederlands-Vlaamse accreditatieorganisatie heeft die drie opleidingen met een onvoldoende beoordeeld. De NVAO concludeert dat ruim 10% van de net afgestudeerden eigenlijk een onvoldoende had moeten krijgen. Een woordvoerder van de HAN laat weten dat de opleiding in een hersteltraject zit. Dat is goedgekeurd door de NVAO. De politie activeert in Arnhem, De Steeg en Zevenaar nieuwe digitale flitspalen. Het gaat om een paal aan het Lange Water in Arnhem, één aan de Hoofdstraat in De Steeg en één op de Ringbaan Noord in Zevenaar. Dit jaar zijn in Arnhem al meerdere analoge flitspalen vervangen door een digitale versie. Een flitspaal bij een kruising met verkeerslichten meet overigens niet alleen de snelheid van iemand die te hard rijdt, maar legt ook weggebruikers vast die door rood rijden. Zo krijgen ze voortaan twee boetes, één voor te hard rijden en één voor door rood rijden. Volgens de politie worden alleen flitspalen vervangen die een aantoonbare bijdrage leveren aan de verkeersveiligheid. De provincie Gelderland draagt €371.000 bij aan het project Loopland Gelderland, waarin Atletiek Unie KNAU, de HAN, scholen, gemeente en provincie samenwerken om op scholen hardlooptalenten te spotten. Ook heeft het project als doelstelling grote aantallen scholieren structureel meer en beter te laten bewegen, opdat zij uiteindelijk een sport kunnen kiezen die bij hen past. Hiervoor is een aanpassing nodig en moeten er nieuwe lesmethoden worden ingebracht. Het initiatief is voortgekomen uit de successen van de Nederlandse atleten op de Olympische Spelen in 2014. Tot slot het weer. Het begon vandaag met veel regen in de ochtend, maar geleidelijk aan werd het droog en kwam de zon af en toe tevoorschijn. De temperatuur steeg tot 17 graden en de wind was zwak. Morgen krijgen we een zonnige dag met een temperatuur zo rond de 22 graden. Bedankt voor het kijken, nog een fijne avond en graag tot morgen.